De bodem van nieuwe industrieterreinen rondom Tilburg wordt opgehoogd met minder schone grond. De gemeente denkt daarmee zowel het milieu als hun eigen kas een dienst te bewijzen. De gemeente gaat vervuilde grond gebruiken daar waar het kan. Door het hergebruik van minder schone grond geeft de gemeente invulling aan duurzaam bodembeheer. Dit levert volgens het gemeentebestuur geen risico's op voor de gebruikers en biedt bovendien financiële voordelen. De gemeente bespaart op de aanschaf van kosten van primair materiaal, onderzoekskosten en transportkosten. De vuile grond wordt niet gebruikt op plekken waar woningen komen, maar wel voor een terrein dat in gebruik is als bedrijventerrein.